Het wordt weer kouder en de aasvissen trekken in groepen door het water. Daarom ga ik vissen met doodaas met voorruns van 20 centimeter. Gaan wij een dikke snoek vangen? Oké, de eerste vis hangt al. Kom maar, gaat er mooi vandoor. Het water is inmiddels flink afgekoeld en daarom vissen wij vandaag met doodaas op de grote snoeken. We pakken middelgrote aasvissen, dus een centimeter of 20 tot 30. Echt wel mooie formaten. En wat het doodaas nou zo goed maakt, is dat het natuurlijk heel natuurlijk is voor zo'n vis. Het stinkt. En nou ja, moet ik zeggen, wij vangen ze vers, dus ze ruiken nog lekker. Voor de snoeken dan natuurlijk. En het water koelt nu langzaam een beetje af. En dat is gewoon onwijs goed dan om lekker te gaan doodazen. De snoeken worden wat langzamer en willen zich vol gaan vreten voor de winter komt. Dus hey, we zouden gewoon een dikke snoek moeten vangen vandaag. Zo, we beginnen de dag met het vangen van een aasvis. Niet te missen natuurlijk, als de aasvissen er nog liggen. Want meestal liggen de aasvisjes hier. Daarom vissen wij hier dus ook met doodaas op snoek. Ik ben er ook een paar keer met kunstaas geweest. En dan kan je gewoon merken dat de snoeken veel meer gefocust zijn op de aasvis. Dus ook vandaar dat wij het hier proberen met doodaas. Ondanks dat het water nog relatief warm is. Hoppa, dat is de eerste. Perfect. Een aasvis in de pocket. Het vissen op doodaas is relatief simpel om te kunnen doen. Ik heb hier namelijk gewoon een 15 grams doodaasdobber. Het is een dartdobber, dus met de wind kan je heel mooi een driftje maken met je aasvis. Nou, ik heb er 10 gram onder hangen. Een mooie dikke fluorcarbon, 2 mm dik. En een kleinere dregger eronder. Nou, voor de rest simpele karperhengels. Gewoon nylonlijn. Kan prima, wel lekker dikke nylonlijn. En zo vis ik eigenlijk gewoon met doodaas op snoek. Wat onder andere ook super belangrijk is om even te doen als je je aasvis hebt. Deze is lekker dood. Je pakt hem onder de buik. Je zit onder de buik. Pak je even met je dreg. Prik je even een paar gaten erin. Dan prik je namelijk zijn zwemblaas even door. Super belangrijk om dat even te doen, anders gaat je aasvis niet mooi liggen. Dus even een paar keer met een dregje, een haakpuntje, even die zwemblaas doorprikken. En dan hangt je aasvis mooi. Daarna maak je het redelijk simpel. Pak gewoon de aasvis, een stukje dreg. Prik ik heel lichtjes boven de vin. Door de vis. En dan hangt die super mooi. En een beetje bloed, hè? Altijd belangrijk natuurlijk. Oké, de eerste vis hangt al. De topper gaat er mooi vandoor. Het kan nog eens een grotere vis zijn. Hij is los. Ah, hij is los. Sorry. Dan zijn we hem kwijt. De volgende vis hangt er alweer aan. Mag ik nog 2 seconden zwemmen? Dan meppen we hem even aan. Ah, weer gewoon, hè? Zelfde vis. Ja, het is een andere vis als dit. Deze vis, haak niet gevoeld. Ik sla wat sneller aan dan in de winter. Ten eerste, water is nog relatief warm. Ten tweede, ik heb liever dat ik 6 keer missla, omdat ik 1 keertje op die snoek heel diep gehaakt zit, dat ik die snoek aan het doodmaken ben. Dat wil ik liever niet, dus vandaar lekker snel aanslaan en dan liever maar een keer misslaan. Nadat we al een paar aanbeten hebben gehad, hoefden we niet lang te wachten en de dobber ging weer onder. Ik dacht het al net te zien dat deze zou gaan. Ik zag net ook al een paar keer tikken. Ben je klaar voor? Contact. Ah, Klaunus. Diepe grote snoek. Sla hem zo uit zijn bek. Ik zie hem nog. Ja, de voren drijft daar nog. Het was gelukkig geen grote snoek. De aasvis lag nog geen minuut in en meteen ging de dobber er alweer vandoor. Deze binnen. Hou maar zo vast. Oh, rechterop ook. 2 vissen, Jesse. Oh, dat is een hele mini. Kom maar, Jesse, pak hem. Nee, snoekje, maar heel klein.
Ja. Het is een heel klein visje. Ja. Je weet hoe je moet vis binnenvissen? Gewoon twee, joh. Ja. Oh, dit zit echt net aan in zijn lippen. Ja, weet je liever dat die los schiet? Ja, hij is los. Oh ja, ik zie het al. Oh, daar gaat mijn hand. Dat wordt weer bloeden zo meteen. Ja, dat wordt bloeden. Nou, is er al uit. Keurig. Zo, de eerste snoek is binnen. Gelijk een mooie 86er. Super mooi, super blij mee. We hebben nu al 4 keer aanbeten gehad. En dan ja, de 5e keer, daar hangt er eindelijk een keer een mooie knappe vis aan. Dus van deze vis gaan we eventjes een mooie foto schieten. En ik denk dat er nog wel meer bij gekomen vandaag. We vissen in een zijtak van een rivier en dan denk jij misschien, hè, een rivier? Ja, dat klopt, een rivier. Hier achter mij ligt een rivier en daar achter mij zit een sluis. En die sluis die houdt het dus tegen en het is een enorm polderstelsel wat helemaal hier door het hele gebied heen loopt. Dus de grote snoeken zitten hier ook. En dat maakt het dus onwijs goed. We zitten dus bij een brug zoals je kan zien, we zitten bij een sluis. Dat zijn al twee hotspots. Nou, dan kun je een zijtak waar het smaller wordt, is alweer een hotspot. En we hebben gemerkt dat de aasvissen hier op dit moment ook liggen. Dus eigenlijk hebben we 3 pluspunten voor dit water op dit moment. Ja, Jesse, dit is jouw debuut in de video. Gaat het je lukken om te pakken? Zo, daar gaat hij. 3, 2, 1. Wachten. Harder, harder. Nog een keer. Kijk eens, ik ben hem maar kwijt. Godverdomme. Zo, we gaan deze hengels even verplaatsen. Dus gaan we even meer onder het bruggetje leggen. Kijk, of we hem heel mooi met dat bruggetje mee kunnen laten vliegen. En dobber 1 ligt daar. Daar kregen we net al een tikkie op. Gaan we dobber 2 gewoon meer het bruggetje onderdoor gooien. Ook wat ondieper. Even kijken wat, of het een beetje aan wil trekken voor die snoeken. Nou, de ene laatste spot is het tot nu toe ook nog heel erg rustig. Dus we hebben nog 1 plek om eventueel af te vissen zometeen. Dat is ja, het middenstuk eigenlijk. Ik hoop dat het zonnetje zo nog even door wil komen. Voor nu is het nog erg bewolkt en ja, met nu in een 3 kwartier ongeveer zal het zonnetje ondergaan. En de schemering is altijd een super goede tijd voor de grotere snoeken. Dus laten we even hopen dat tijdens de schemering de grote snoeken actief willen worden. Want ja, kijk, 83 is niet mis, maar er zijn weer ook meter bakken en die moeten we vangen. Zo, we zijn dus nu verplaatst naar de volgende spot. Je kan zien, mooie brug weer aan de linkerkant dit keer. En de andere dobber ligt ergens in de verte daar bij Jesse. Jesse is mee, Jesse is nog niet op de camera geweest, nog nooit. Dus ja, kijken of hij wat gaat vangen. En kijken of ik hier wat ga vangen. En dan zo meteen naar deze spot gaan we die kant op. Het is wel lekker bewolkt aan het worden, dus dat is goed. En over een uurtje gaat het mooi schemeren. Dus de kans moet er gaan komen, hoop ik nu. Zo meteen komt er even een beetje zon door. Het is nu een flinke bewolking, dus misschien dat we binnen nu en een kwartier wel gaan happen en anders als het zonnetje komt. Dames en heren, ben jij nou nog niet geabonneerd op mijn YouTube kanaal? Doe het dan nu even. Dus de video even op pauze zetten. Scroll even naar beneden. Abonneer op mijn YouTube kanaal. We zitten bijna op 4000 abonnees. Ik zou het enorm waarderen als de mensen die nog niet geabonneerd zijn nog allemaal even naar de abonneerknop gaan en even abonneren. Dan gaan wij nu weer door met de video. Nom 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 nom. Er is 1 ding wat je ook zeker niet moet vergeten als jij gaat vissen op snoek. En vooral met dood aas, want dan slikken de snoeken best nog wel snel, ja, de regen in. Dus neem even een goede lange tang mee en een kniptang. Doe het jongens, want je zal het maar nodig hebben. En ik ken genoeg mensen die fout hebben gemaakt. En als jij vist met dikke fluo zoals ik doe, check het na elke vis even, want er voorkomt alleen maar problemen met de volgende vis die je vangt. Het was een zeer productieve dag vandaag. We hebben heel wat aanbeten gehad, veel snoek gezien. Aasvis was ook relatief actief, dus we gaan hier zeker binnenkort nog een keer naartoe komen. En dan gaan we een nog vettere video schieten voor jullie met onderwaterbeelden. Hoe vet is dat? Dus wil je dat zien? Abonneer hier beneden. Voor nu ga ik het hierbij laten. Wij gaan inpakken. Het is bijna donker, dus de snoeken die gaan ook lekker slapen zometeen. Dus bedankt voor het kijken. Doe een duimpje omhoog. Later.
laat ook even wat weten hier beneden. En nogmaals, abonneer als je het niet hebt gedaan. Pieter, ik weet dat je kijkt. Abonneren. Tot volgende!